Wie zeg ik niet? Je zult toch weer kunnen kennen dat ik je juist in een zeer onzinnige houding heb aangetroffen. Mensch, maak dich niet zo dik om een enkel milke. Wat? Mijn zesdoe en dat tegen mij, professor Theodor Krekelmans. Schaamteloos, schaamteloos. Du bent een onopgevoed schepsel. En du bent een ouwe? Houd dus af, is wat. Wat wilt u daar zeggen? Kappenskop wil ik zeggen. Doe, zeg ik niet. Doe dat ik. Stik niet erin, mijn hartje. Af! Afschuwelijk. Oh, zo papa, hier is het hier. Goed dat je komt, jong. Hier in huis, hè. Hier gebeuren wonderbaarlijke dingen. Oh, wat wil je dan wat zeggen, papa? Zonder enige achterdocht kom ik hier naar binnen. En de eerste, de beste die ik tegenkom, dat wordt de onbeschoofde vlegel waar me in de trein zo verschrikkelijk aan geëigerd ook. Wat je niet zeggen, hè? Wat kwam hij doen? Het is mij volkomen duidelijk wat hij hier komt doen. Oh, je weet alles. Alles, jong. Oh, jongen. Hey. De vlegel, de onbeschoofde vlegel, hè, dat is de geliefde van die dienstmeidje. Nee, dat is niet mogelijk. Dat is toch een spaas aan. Dan wenkt ze dan nog leuk. Misschien vindt ze dan nog wel lollig dat de opa tegen mij zag. Nou, zie ik om mij nog eens extra te beledigen. Wieso? Wat, wieso? De wet waarschijnlijk niet dat het mijn vurigste wens is dat ik grootvader wil worden. Nee, schoon papa, ik verzeker u dat ik... Houd tegen ze even vast. Ik zal er in ieder geval zeggen, de jong. En nu verklaar ik dan ook hier dat ik niet van plan ben om mijn oog op enige lijn meneer door dit verzet te laten zetten. Knijp ik dat gewoon in de oren, want dan kan ik er wel een vreemd tegen liggen. Hij moest eens weten. Hij brengt zijn kop terug wie er een kindje binnen kreeg. En hij brengt mijn kop terug wie ik me in de boete kreeg. Oh, dat zal toch niet meer aan de kast zitten, hè? Oh, gelukkig. Hij is er weg. Wat is dit bij die kassen doen? Ik? Niks. Die is toch leeg? Ja, die is leeg. Ja, wat ze gaan u? Nee, kom maar. Kijk maar. Is leeg, ja, ganz leeg. Ja. Wat heb je toch voor godsnaam? Ja, ik weet het ook niet. Het is een beetje spaas, plezierig. Ik weet het ook niet. Sinds de vriend van dich daar wel eens hier bezoek is geweest, hè, bist die gans veranderd. Du bist nerveus, nötelijk. Ik zie dat en ik merk dat ganz goed. Du verschwikst het voor mij. Nee, meidje, ik verzeker dich dat ik Toch dich maar geen moeite. En dan, die belachelijke vertelling met die schrijvers. Ba. Du hebt ze niet geren, hè? Nee, ik ga er niet meer heen, hè. Ik zal de Erik Helens nooit meer zien. Och, wie leef van dich. Ja, voor dich, hè. Voor dich ben ik dat jeder offer bereid. Dat vind ik nou echt edel van dich. Zal ik tegen zij het zeggen? Ik geloof er geen zak van. Als ik je Helens kent. Ik zou mijn beste kameraden Erik niet kennen. Dus tu weet zeker dat ze hem kent? Doe deze aan het twijfelen. Groot. Dan sta ik erop. Dat Stich hem vandaag nog aan mij voorstelt. Alsjeblieft, Willy. Jij ontvluchten. Du brengt de Erik Helens tot hier. En zo niet, dan weet ik wat mij te doen staat. Nu is ik ook gebakken, jongen. Wat zit ze dicht? Ik heb Paul Willems in mijn vingers kriegen, ja. God, een olie dokter. Doe kunnen ze eens kopen, joh. Ik koos je bloed wil drinken. Oh, zullen we voor de afwisseling door het gedangst of geboeken dan? Ik weet niet geen woord meer. Wat is er in godsnaam gebeurd? En mijn zoon heeft zich weer eens misdragen. Ja, dat weet ik al. Wie dat? Ja, daar waren we mee op de zaak, daar wou we voorschot hebben en net al me gezien van avonturen verteld.
In geuren en kleuren, ik heb me kapot gelachen. En doe steeds op. Dat ik de kerel heen hoor. Ik vond het helemaal geen probleem. Het is helemaal niet zo moeilijk hoor, niet? Nee. En toekomst met dat fameuze idee, ja, van dat zo'n idee wat ze me hebben gebracht. Ja, en? Ja, en dat fameuze idee van de romanschrijver allemaal. Ja, en? Mijn vrouw steekt erop dat hij een heel voorgesteld, man, hè. Is dat alles? Of dat nog niet genoeg is, begrijp het dan, man. Maar natuurlijk. Maar daar heb ik een geweldige oplossing voor. Is het waar? Verzoek je gewoon immers de rol van Erik Halers wil spelen, en was ik klaar. Nee, ik pas er weer, daar heb ik genoeg van, hè. Tja, er zit er niks anders op als je die vrouw de waarheid vertelt. Dat geeft toch niet? Dan leert ze me vast en zeker in de steek. Je wist toch niet dat mineraal moest doen? Zou ze denken? Jong, als toen mineraal volgt, dan gaat het gaan in orde komen. Nu vertrouw me maar een keer helemaal op mij, dat kunt dat niet van elkaar. Let op. De broer van mijn secretaresse, dat is een pintere gast. Ik gewoon niet vragen om dat op te knappen. Weet je wat? Zullen we dan in mijn kamer, dan ik even door even bellen. Goed. Goed, dat is de meest geschikte figuur voor dit rol. Eigenlijk Hey, leuk genoeg. maar we hebben zo'n man er ook nog goed. Een klein kerkje met een juweel van een klaartskool. Ik dacht dat ze nerveus worden met die lange manen. Dat bedenken we nog wakker op. Laat dat maar een beetje doen. Treed u binnen, waarhevele heer graaf. Merci, niet zo kleutje. Wat zuster dan was je goed. Jo hè, de laatste mode. Gentleman of niet? Op en top. Heb je toen de materie gewonnen? Ja, zo kent ze het ook nemen. Nou, proficiat. Dank je. Maar nu gaat Fritske er een lekker van nemen. Oh, ik heb niks anders meer als wat lekker en duur is. Oh, smorgens, smiddags en 's avonds alleen maar champagne. En voor de rest doe ik alleen maar hoog plezier in heb. Deze doet dat allemaal alleen. Door best gek. Ik zet vandaag een advertentie. Gefortuneerd manspersoon, vrij aardig van uiterlijk in de bleu van zijn leven. Zou kennis maken met jong Dink. Huwelijk beslist uitgesloten. Zeg, denk steeds dat hij in zijn waard komt. Dat laatste schrikt de meisjes toch wel af. Ja, dan laten we dat laatste toch weg. Dan kijken we al wanneer het eenmaal zo wie is. Nou, dan. In dit geval wil ik wel op de advertentie schrijven. Hè? Doe? Maar dat is geweldig. Kan ik me de centen sparen van advertentie? Akkoord! Ik vond die vanavond deze moment al in de lucht gegaan. Oh, is het echt hoor? Dus toch heel ook een beetje van weg. Een beetje. Oh, jong. Hoeveel heb ze gewoon? Ongeveer 300.000. Och, Karel, ik. Hey, hallo, ik heet Fred, ja. Gewoon om te beginnen vanaf in de schoolhoed. Ja, Emiel. Hey, de best niet zo goed met name, Fred zag ik. Daar ben ik wel aan. Zeg, werd zoveel vanavond in kunnen gaan? Nee. Zo'n oktoberfeest. Wat word ik toch op het plan? Ja, prima, maar hoe hoor ik zo snel zo'n pakje vandaan? Och, daar zorg ik wel voor. Zelf heb ik alleen. Voor de best een moord wie. Die hebt ze €100. Maar dan zorg ze wel voor een geweldig pakje. Dat kent ze toen ik op verlaten. Hé, als ik nu zijn mulken van de kreeg, ja. Dan kan ik de smaak op te pakken krijgen voor vanavond. Aanpakken. Dat is een moer wat een tweede. Zeg, Annie is er nog afgelopen. God. Hier kan toch niks hebben. Toen lees ik door de eerste beste vreemde man in hoe spelen. De eerste de beste vreemde man. Poeh. Mijn aanstaande broederom. Proficiat papi met die schoondochter.
Moest ze niet best gaan liggen doen, papi? Hallo, advocaatje. Hey, wie staat niet erop? Ha? Gentleman of niet? Nu pas ik toch bij de Edelbach-familie. Ja, dat moet ik zeggen, dat past goed. Zeg jong, wat komt toen nou eigenlijk weer doen? Ja, dat is ook gat. Ja. Ik dacht echt er een plezier te met te doen, er even binnen te komen wippen. Wat zegt je advocaatje? Loopt hij nou wel een goes voor je? Dat is gewoon een geweldig plezier, weet je. Nou, dit is anders aan de boete, kan ik niet te zeggen, papi. Ja. Maar je moest het begrijpen, Frits. Ik begreep het wel. Ik ben dan misschien niet ganz snugger, maar ik heb geen kronkel in mijn hersenen. En het ding had dan ook comediant, dat past niet in zo'n chique familie. Dat is het juist. Ik heb het meteen begrepen. Daarom word ik op afstand gehouden. Mevrouw en de rest van de familie mochten mij niet zien. Die kennis maak ik met opa. Dat wordt toevallig, maar heftig. Fritski jong, de brengt zich van de ene naar de andere raam binnen. Het is onmogelijk om de hier zo. Ja, maar dat hoest toch beter direct kunnen zeggen, papi. Nu loeserens meneer Puggelmans. De wever. De wereld dan, hè. De beste kunnen verschijnen gemeentje, of niet? Ja, dat mag ik hopen, ja. Ja, maar... Ja, zeg er weer niks over. Wanneer je stuurt, dan ga ik mijn eigen weg. Je hoeft niet voor in de rat te zitten. Als je stuurt, dan zeg ik adieu, mijn vaderlijk hoes. Jong, je moest toch begrijpen dat dat niet... Ja, vanzelf, papi. Ik neem het dich niet kwalijk. En ik zal nooit vergeten dat ze toen tegenover mijn mama die ik gedragen heb, als een echte gentleman. Maar wat ze liever niet hebt, dat ik in de naam draag. Nou, wacht eens even, meneer de Wever. Nee, zeg maar Pummelmans, dat past beter bij je. Ah, jong, dat is ook niet goed, raak hè. Papi, met draag alleen is een mens niet immer gebaat. We houden het dus gewoon op Pingelmans. Ik ben een lieve vergoedige, dankbare zoon. En als je mij nodig hebt. Hier is mijn kaartje. Eén belk en ik ben door. Ja, Frits, loeser jongen, wij zijn een goede mens, hè. Dat is... Ja, nu dat ik kwijtraak neemt van ik ben een goeie mens, Frits. Kom eens de bagage pakken. Dat steekt nog in de diep. Sorry jongen, dat was dat. Ik kan ze wel lachen. Jong, we zitten nu maar met de Erika alles, we moeten verdoor met. Ja, maar dan lost mijn manke toch op. Nee, ik heb alleen maar zoveel vertrouwen in de man van dit joh. Nu, ja, is natuurlijk geen volwaardige toneelspeler. Maar ja, een beetje brek en beter, wat wil ze dan? Wow. Papi, bedankt voor alles. Geet En het het goed, beste. mijn zoon. Hey, stuur me af en toe van uw vakanties een keer. Meneer een advocaat, Geer ook bedankt. Je stuurt het geld maar op, hè. Zit er nu niet meteen op je hoogte. Hé Frits, wacht eens even. Dat ik tot in eerder aan gedacht heb. Dit is de vent die we nodig hebben. Nee. Frits, nee. Ik snap zit dat niet. Geen van de vrouw die kent hem. En hij heeft acteursbloed. Ja? Mogen ik weten waar de heren het over hebben? Frits, jong, je kent zich de papa geweldig plezier. Ja, natuurlijk, papa, wie veel heb ze nodig? Nee. Je hebt niks met geld te maken. Dit zit in de pap, daar word ik ook komen opzoeken en tegen. Ja, zus. Kijk, we hebben mijn vrouw verteld, hè. Dat we een vers krijgen van een goede vriend van ons, een Tegelen. Een bekende romanschrijver. Dus we kennen de man gaan het sneed. Oh, dus wel weer mami in de loeren gelachen. Nu moet je best willen, joh. Ja, alleen mami trapt er niet in. Nee. En man met lointje roken. En hoe wil ze die man natuurlijk nog zeer nog? En we komen dan nu aan zo'n man. Oh, zeg maar niks meer. Ik heb het al door. Hier steekt de beroemdheid. Zo zou dat voor me willen doen? Papi, dat is toch mijn kenjerplicht. Kom in de bus. Met keurt romanschrijver. Hé, wie heeft dat vogel alweer? Erik Helders. Oeh, dat is wel een deftige naam, zeg. Hé, heb ik al vuil geschreven? Aardig, ja. Oh, daar wist ik helemaal niks van. Wat verbukt dan? Passievlak. Bijvoorbeeld.
Wat de minste niet bedenken kan. Ja. Dat heb ik nooit voor mezelf gedaan. Hé, hoe gaat het over? Dat weet ik niet, joh. Dat weet ik niet. Ja, maar het is toch zo de mietrend dat ze zelf niet eens weet wat ze geschreven heeft. Ja, dus pak ik af en toe een bladzijde, dat is in ieder geval het verhaal s'nachts. Ja. Je kunt me volgen eigenlijk, kom. Ja. Hier. Wat van met? Hier ben ik niet aan. Niet hier zo lang. Kom. Nee, ik wil lezen. Juffrouw van Doren. Laat er maar bijna aan niet. Oh, dat is dat schattig vriendinnetje van die vrouw, hè? God, ja, dat zou ik me nog echt helemaal een keer even lezen. Wat een stuk zeg. Het zou me anders niets verbazen, jongens. Die mijn vrouw het opgestuurd. Dat is een meening. Ja. Oh, maar dat er eens geen hoed te van hebben. Ga ik toen naar die angervoorlijk toe. De zes alvast dat Erik Helders kunt. Dan los ik dit wel op. En alles onderwarm, jongen. Er stond door alles zo goed hier, man, hè. Dat Maar- is gewoon goed, hoor. Met mijn charmes, op een beetje vertrouwen, man, hè. Oh. Geweldig, eindelijk. Oh, keer wat niet, meneer Wellens. Maar, als ik niet zo bescheiden was, dan zou ik zeggen dat je speciaal voor mij zit gekomen. Misschien. Maar ik ben in ieder geval blij dat ik even alleen kan spreken. Oh, is dat zo, hè? Zeg, vertel me niet hoe het gewoon doet. Wil mijn dokter een slippertje maken? Willy? Maar, juffrouw Van Doren, de Willy, dit is de meest degelijke figuur die ik ken. Ik ga een spoorweg trouwens. Dat vertelt hem toch anders niet ervan om zijn vrouw het sprookjes te vertellen, hè? Maar, mevrouw, ik durf de linkse en de rechtse hand vandaan in het vuur te steken. Want nu die auto toch helemaal meteen. Maar, juffrouw Van Doren, ik zweer u. Een advocaat en mijn ede afdek. Foei, foei, foei. Nee, zeg maar niks meer. Nu pak ik de Joandel met de romanschrijver. Ik ben bang dat ik het niet meer kan volgen. Wilt je me nu echt wijs maken dat je hem kent? De Erik, ja. Wie de binnenkant van mijn kabeljasje. Luister meneer Wellens, ik vind het niet oneven en daarom geef ik en een woord. Verstrik ik toch niet in een net van leugens. Ik mag in de best zijn gered als ik u snapt wat iedereen vergeet. Nu stel je toch eens voor dat mijn vriendin erop stond om kennis te maken met de Erik Heldens. Ja, maar dat deed zo. En wie meent Gerrit daar uit te rennen? Maar simpele op een jour. De kopie. Nee. Maar zeker, dat is al besteld. Dat is al weg als het goed is. Dat kun je hè? Maar zo vast wie doet. Nou, dan ben ik toch eens benieuwd naar die kennismaking. Maar voor één ding ben ik toch bang dat er op het laatste netterken aanvalt. Erik? Nee, echt niet. Dat is de meest betrouwbare man die ik ken. Echt, dat gaat goed komen. Erik Heldens. Oh. Wat een meer maar binnenkomen meidje. Oh, stop! Dit is de boven mijn secretaresse. Ik ga er maar vast even kijken. Wacht even. Oei. Nu ben ik toch wel eens benieuwd. Je ziet ze diep met die tijd willen doordrijven. Is toch niet te geloven? Oh, wij zo onzin veel te bijeen schrijven. Nou, dat moet toch geschreven zijn. Oh, pardon mevrouw. Het heb ik het genoegen. Oh, halt. Uitkijken. Mijn naam is... Moment, mevrouw. Erik Heldens. Je weet wel. Wat zit je hier? Ja, daar zit je van te kijken om het zo maar te zeggen, hè. De beroemde romanschrijver. Geen zeg het. Wat is dat eigenlijk voor boek wat je door aan het hangen? Oh, dit? Ja, dit is een romantje van mij. Daar hoor ik het in aan bladeren. Oh, de les door eigen werken. Ja, soms heb ze even niks te doen. En dan denkt ze, oh, ik ga eens even kijken wat ik erin geflanst heb. Maar ja, men vergeet nog gewoon schat. Ja, begrijpelijk.
Die dat beukske lag hier op tafel. Geen gek pleitje, hè? Passievlammen. Ja, toen ik dit schreef, toen hou ik nog wel last van branch. Ik weet eigenlijk niet meer hoe je vergeet. Nee, zal ik je geheugen een beetje opfrissen? Kent je dat beukske dan? Ja, maar dat goed, ja. Nou dan, vertel op, zus. De grote man die loestert. Nou, een momentje. De plaats van handeling is aan het hof van koning Philippe van Spanje. En een oude man met een beeldschoon vrouw. Ja, dan zou je denken, wie komt zo'n oude knakker dan zo'n jong denken? Hier. Uit zijn eerste huwelijk had er een zoon, Karel, die hem veel leed bezorgd. Ja, af en toe flink pak op zo'n duvelgerbe, dat is geen slechte remedie. Hier. De zoon, die heeft veel affaires. De zunsmarcheerder. Heb ik toevallig ook verteld in het beukje met wij? Met zijn stiefman. Oh, dat heet de wiet. Ik ben een raar familie gewend, hè. Maar dit is zelfs voor mij te gries. En dat gebeurt weer een beetje. Vaag. Heel vaag. Maar mijn grap is een lekkere manier van vertellen, dus ga ik maar door. Nou, als de koning erachter komt, dan wordt hij ontzettend koud. Pak zich een Spaans rietje en tummert hem op die Spaanse batsen. 1-0 voor de ouwe. Kom maar op. De vraag is geen hoef ik natuurlijk niet te vertellen, hè. Nee, dat was wel voldoende. Nu weet je alles weer secuur. Bedankt voor de genomen moeite naar mevrouw. En want je dan misschien een handtekening van mij zou willen? Hoef ik niet te generen. Het vond ik een gedoe dat ik het binnenhalen en niet halen. Ja, zo hebben we er allebei een beetje plezier aan gehad. Dankjewel. Mevrouw, dank je. Kijk. Nu kan ik pas beginnen. Excuseer dat ik zo lang heb laten wachten. Oh, is niet erg, joh. Ik heb me ondertussen kostelijk geamuseerd. Zeg, hoe is het een ventje nu? Het was dan echt niet. Wat zeg? Ik meen, Loester de houwe een kroon verloren in zijn gebed en weet wie schliever ziet. Dat zien van die edele luie, die willen zijn gezicht niet laten zien, dat is toch geen mankeert. Hè. Dus dat is even door de tank, dus toen heb ik me beloofd dat er komt, maar eigenlijk is het geregeld. Ik zal je eens een goede raad geven, nou dan heb je er niet verleend. Wat? Ja. Eigenlijk wil ik dat je een flinke platen sloeg. Want je zit wel de grootste boefte ooit bent tegengekomen. Oh, zit er niet toch wel, dat vlees ik. Ik heb medelijden met een arme dokter. En daarom zal ik u eens gaan vertellen, meneer de advocaat. De Erik Heldens, hè, dat is geen man, hè, maar een vrouw. Goed, je bent voor de gek. Nee, het is waar. Die vrouw gebruikte namelijk een mannelijk pseudoniem. Weet je dat zeker? Pertinent. Oei. Weet mevrouw de Weber dat ook? Ja. Dat je daarom keek die gisteren zo laag. Dat is mijn vrouw. Juffrouw van Doorn. Je zit in een schattenboot. Eigenlijk heb je met je red aan zo'n enorme flater geslagen. Kennen we dat wel om ons houten? Dat zou kennen, maar beloof je hem dan om die comedie te starten? Ja, dat is het eigenlijk nog gaat te vroeg voor. Ja, ik vind dat zin in. Ah, juffrouw Van Doren. Ik ga mijn vrouw even horen. Oh nee, dat is niet leuk. Ik zoek hem zelf wel even. Want volgens mij heeft meneer de advocaat hier een belangrijke mededeling te doen. Wat is er nu weer komen? Och jongen, houd die vast. Dit weer gaat er gebeuren, jongen. Zeg me toch maar wat ik nu boven de kop. Een tornado, jongen. Een van de ergste soort. Zeg me toch wat gebeurd is. Ik durf niet. Laat de kat maar komen! Fritske kent ze er al. Zeg je Hör maar op, is dat maar nodig. Nou, wat is dat dan, jongen? valt toch niet langer aan zeg wat gebeurd is. Zeg de schat, jongens. Ja. Erik Helders is een vrouw. Wat? Het is een vrouw die de pseudoniem Erik Helders gebruikt. Het is gewoon erachter gekomen. Dat is allemaal niet zo belangrijk. Het belangrijkste is, wat gaan we nu doen?
Ik heb ze moeilijk die vrouw op gaan biechten, dat zit ik niet zitten. Nee, dat heb ze geliegen, joh. Nee. Och, joh, ik moet niet voor alles gaan op. Ja, nee, anders zie ik het eigenlijk niet meer zitten. Nee, papi. Meneer de advocaat heeft gelijk. Biechten kind altijd nog, als er helemaal geen hoedweg meer is. Er is geen hoedweg meer, joh. Nou, wacht even, dat is toch wel eens het gewoon gezegd. Eigenlijk is het zo simpel als dat. Dan verzorgen voor een vrolijke schrijvers, is het klaar? Oh, joh. En een heer advocaat tovert zomaar een vrouwtje uit de bedden thuis. Ik weet een veel beter plaats om zo'n juffrouw op te duiken. Heb je een idee, Frits? Eén! Ik heb er wel 10. Zeg, wat stoel dan in het middel om zo'n... Oh, laat dat maar aan mij geuver. Mami kreeg een schrijfster te zijn, waar ze ook geen 10 minuten met alleen kind praten. Ja? En wie komt er dan aan zo'n schoolheid, jongen? En wie brengen verder dan alles bij je? Och, laat dat aan mij geuver. Over een kwartiertje is ze. Het zal nog niks doen hier, jongen. Tegen met de belletje. Hoe vertrouwt de Frits een keer? De jongen, die zit in dat circuit, die kent zat van die vrouwelijke collega's, dat kunt vat voor elkaar. Jong, als die van het lieve Frits is, ja, dan kunnen we toch echt gewoon beleven, joh. Paul, één ding zeg ik tegen. Als er hier zonder kleine scheuren vanaf komen, dan kent die vrouw geen trouwere en eerlijke eigen ontvangen dan ik zal zeggen. Dat is allemaal voor later zo. We moeten nu even een plan, de campagne bedenken. Is er al gebeurd? Oh ja? Ja. Die vrouw verwacht een mannelijke schrijver en dan komen we met een vrouw aanzetten. Och, nou, dat is gelijk. Dat is gelijk. Moet ik nu weer bij je liggen? Dat denk ik maar, ja. Vult ik maar in, denk ik. Toch? Ja. Zolang we zo dat weten. Och, meneer Wellens. Mijn vriendin die vertelde me al dat er al een ganse tijd hier zit. Heb je dan zo'n belangrijke zaken met mijn man te behandelen? Ja, eigenlijk heb ik Willy een flinke oranje genomen. Nee. Ja, ik heb tegen Willy gezegd van Willy, de bus is naar bruut. Je hebt zo'n charmante vrouw, maar die bussen gaan het weer. Heb ik dat gezegd of heb ik dat niet gezegd? Nee, ja, dat heb ik gezegd. En ik ben ook veel meer gegaan tegen. Ik heb tegen gezegd, mevrouw, eerlijk mag je me geloven, ik heb tegen Willy gezegd, als toen vanaf nu niet open, eerlijk en transparant was, is het afgelopen. Mijn leef kan ik. Ja, ik heb hem nog veel meer gezegd. Maar dat hoef ik nu even over het hebben. En één ding moet gewoon nog weten. Ik heb tegen Willy gezegd, als toen vanaf nu niet eerlijk was, dan is het helemaal gedaan met ons vriendje. Zo Willy. En hoe biecht maar op. Dat is nu de kans. Smeet het roertje. Kom op. Hoe is het gebruiken dan? Je weet toch van onze, van de vriendje, de wetswaal. Meneer Erik Helders. Ja, juist, dat bedoel ik, joh. Alleen nu gooi je het roet. Dat klopt dan niet, Jans, ja. Wat zijn geslacht betreft, hè. Dat ook geen vriendin, maar een vriendin. Poe, het is het roet. Haha. Lucht het op. En Germent. Dat gaat niets voor me is. Toen was het al, hè. Allah. Dat is ook leuk dat je ze gewoon niet dat kunnen vertellen. Nou ja, meneer de Wijvergeden ze hebben de rollen omdraaien. Ja. Ja, Zeg, vertel hoe me eens leven, waarom dat zo meteen dan allemaal op de moe gespeeld hebt. ik woest het heel even niet. Ik weet niet waarom ik dat heb gedaan. Ja. Mevrouw, eigenlijk is dat zo klaar wie je klootje. Voor echt misschien. Ja, maar nu stel ik eens voor dat Willy u van het begin af aan de waarheid had verteld. Dan werd je sloes geworden en had je misschien goed wit wat in de kop gehouden. Mogelijk. Maar nu denk ik dat Geert 2 Weer voor de zoveelste keer in het leger zit. en die dame gar niet kent. Je moet er toch wel even lachen, mevrouw. Die komt dadelijk hier. Komt die? Ja. We verwachten er ieder ogenblik. Je kent die zo naar binnen Ja. lopen. Ongelooflijk. Ja. Helga, denderend niet. De rots nooit wel eens 4 dagen op bezoek krijgen. Geen idee. De schrijfster van Passievlammen. Niet mogelijk. Ik dacht dat het een man was. Maar dat is juist de verrassing, dames. Het is geen man, het is een vrouw.
misschien dat de heren ons dan een beetje kunnen beschrijven wie die beroemdheid eruit ziet. Oh, te horen. Ja. Ja, Benny, ik ben ook geweldig benieuwd. Is die jong? Ons afgeleid, zo zeg ik. Wacht even. Ja, dames, dat is eigenlijk een beetje overdreven. Het is toch niet hoe Frits met hem? Het is eigenlijk zo'n beetje tussen hangen en wurgen in, hè? Ik bedoel, ja, qua leeftijd dan. Niet te jong, niet te oud. Ja. En ja, trouwens, over de leeftijd van een vrouw wordt toch nooit gediscussieerd, hè? Een vrouw is zo oud wie ze er zelf in maar uitzuurt. Zij is goed toegening, apparaat. Oh, een dame voor u. Hé, vind ze dan ook te lachen, Annie? Als die dame zegt, ik ben meneer Van Helden. De hemel zeg me geen Annie. Laat ze maar bijna, Annie. Wat zal Oost in de schierster zijn? Goeie reis gehad. Wat erg vriendelijk, Paul. Schoon gezag. Wie geeft het met een bruikje? Dat doe je zelf, dat weet ze toch? Je hebt geen vreugde. Oh ja. Wie geeft het dan met die dottige kleuters? Ik heb geen vrouw, ik ben niet getrouwd, dus ik heb ook geen kenja. De mensen weten dat ik weet even. Oh, daar moet mijn oude vriend Benny. Kom aan die posters. Ik schilder maar een heurtje of ik gewoon niet kunnen komen. Ik zit midden in de grote schoonmaak, weet je. Ene wat zo, zeg ik tegen. Hé zeg, kent zich mijn gezande dames voorstellen? Met genoegen. Dat is mijn vrouwtje. Nou, Tups er ook een gooie kieker. Het is me buitengewoon aangenaam kennis met u te mogen maken. Zeg, zullen we eens een vriendenkus uitwisselen? Zo geladen, joh. Wordt het nu zo spannend, ik zou de mode wel kennen zien. En dat het niet op prijs gesteld wordt, zo'n beroemde kus. Beste vriendin, mocht u misschien even voorstellen? Dit is mevrouw Krekelmans, dit is de echtgenote van de professor. Dat is de vrouw van de kapperskool. Ik hoop dat we het samen goed kennen van je tante. Nou, ik vind het graag maar raar hoe drukt. Och ja, in ons vak, hè? Niet waar? En dat is? Dat is juffrouw Helga van Doren. Dat is de ergste, die verlinkte boer. Zijn deze dame vandaag voor die? Zeg, maar God, toch zitten mevrouw? Oh, godzijdank, ze trapt erin. Ja, Ger, want ik ben een beetje wankel op mijn been. Het is geen kleinigheid, zo'n schoonmaak. Zeg, mevrouw, ik vind wel dat je me de tot van een hoed op hebt gehoord. Ja, waar, ik ben er ook helemaal weg van. Mijn man vindt het gewoon een schatje. Wilt je er misschien van dichtbij zien? Zo pink. Ja. Eén shot, ik ga niet horen. Ja, niet permanent, ze heeft ook al heel veel geleden. Mevrouw de kappers, hé, hey, Krekelmans, wat vind je hier van mijn kapsel? Nou ja, voor een schrift. Het weet gebeurt met alle beuken, mevrouw. Oh, echt waar? Oh, dat vind ik fijn om te horen. Ja, ik ken ze bijna allemaal van voeten. Nee.
Nu wordt het link. Mevrouw Krekelmans, doet hier ook Gelatine in de aardbeiengelei? In de jam. Jan. Ja, ik hoef niet zo te zuchten. 4 dames hebben het gerens over het huishouden, niet waar, vrouw Lu? Soms. Zeg maar wel dat leugen dat ik me een ganz andere voorstelling van u gemaakt heb. Oh, is het echt waar? Oh, dat vind ik fijn om te horen. Wat dacht je dan? Dat ik altijd zo'n uitgedrag oud moerplump geworden? Nee, ik dacht dat je een man was vanwege uw naam. Oh, is dat te zien? Wie komt je er zo? Ja, vanwege uw naam, Erik Heldens. Oh. Nee, nu snap ik het. Maar ik heb niks mannelijks aangehoord. Nee. Wat? Nee. Als kind wordt er zo mannelijk, hè? Ja, dat heeft men of dat heeft men niet. Ja, het wondert me eigenlijk dat ik u nog nooit eerder ben tegengekomen. Ik verkeer namelijk nog een val tussen de auteurs. Dat is zo bij. Sociale kundige, collega's van u. Die luidt niet los. Ja, ik ook. Ja, ik ben nog een vrouw die Anthony Donkersloot. Oh, ik zal je. Ik ga liever naar de Albert Heijn. Ja, en als het daar niet is, dan ga ik naar de Hennis en Mogen. Maar alleen als het uitverkomen is. Mogen we misschien nog een vraag stellen? Je stelt al veel vragen, hè? Kom door, tante. Zeg, wie bij is uw laatste roman verschenen? Hine? Wat gebeurt? Ja goed, dat is goed gegeven. Het is wel eens worst, hè. Ik loop zeker al 3 weken elke winkel af. Niet te vinden. Wie zielig. Ja. Zeg, wat is uw richtige naam eigenlijk, mevrouw? Wie? Ja, mijn vriendin wil weten wie uw werkelijke naam is. Wie heet ik eigenlijk? Je zult toch zeker wel een eigen naam weten? Jawel. Maar daar ligt nog, daar heb ik even niet zo over. Daar ligt namelijk een wazigheid over, ja, ik heb wazigheid over mijn doopsel. Ja, volgende zaak. Zeg, mevrouw, zit er in het verleden geen stof voor een nieuwe roman? Oh, dat is te realistisch. En wat dus dat betreft, daar zit ik middenin met dat schoonmaak, dus nee. Zeg, kent je mijn laatste roman? Was die vlammen? Nee. Daar komen raardingen in voor. Ik ken ze ook niet. Zeg, zal ik u tot even vertellen? Dat lijkt me machtig interessant. Ik ken het niet, houd in de mond. Het is ingewikkeld, dus goed opletten. Het hele verhaal speelt zich af in Spanje. Heel lang geleden, nog voor Sinterklaas. En nog voordat Zwarte Piet zwart mocht zien. Er woonde een koning. Koningvader Flip. Flip. Die had een opgeblazen kop. En veel te klein voet. En die wordt daardoor topzwaar. Hij hing dan ook geregeld te ondersteboven. Hij kreeg daardoor 4 vlakkeien toegewezen die hem dan dagelijks moesten begeleiden en hem dan altijd weer rechtop moesten zetten. En op zijn oude dag trouwde de koning, Flip, een jong meisje. Ja, dat moet hij weten, maar ik denk het niet ervan. Ik vind, die immers, ook al is ze dan een koning, die komen zich de kop boven water kent houden. Dat doet ze lief moet laten. En hoe komt het?
Uit een eerder huwelijk, de zoon daarvan, leed een uitgevallen op de tweede moeder. En toen mocht de bokvet. Oh, jongen, dat is het echt. Nee, het gaat door. Het kwam koning Flip ten oren, zoals met een soort verdeftig zet, hè. En riep de zoon op het matje. Wat zeg ik, matje? Dat wordt een karpet van 26 meter. En hij zei dus, ik ben zo goed wie goud. En goud is goed, maar dit is te goed. Droedzakker, droed! En als ik zeg droed, dan is het ook droed. Interessant en oh zo cultureel. Ja, waar? Ja. Ik heb meer van die dingen geschreven. Liedjes bijvoorbeeld. Oh, die gingen erin, die weg. Zij kent je deze machine? Op een bank bij de vijver zat de barones. De melkboer vol ijver, hij gaf haar de les. Hij kuste haar teder, hij kuste haar zacht. En hou het als toetje gaat uit die als geen dubbele kappers, kom op. Wat is hier gaande? Wat wordt dat schaamteloos vrouwmachine? Hey, zeg, toe koude airport. Ik ben een nette dame. Onbeschaamde fik zit hier. Ah, mevrouw de Werver. Zeg hier maar niks meer, meneer Wellens. Want hier hebben we al meer als genoeg over geweten. Ze kan En dit geloof ik ook niet meer. En toen ben ze een leugenaar. Toen ben ze een bedreiger. We steken een bruut. Nee, niet nu zullen ze ja. Om nog meer sprookjes te horen. Nee, dank. Vanaf nu ligt zo'n rust. En tussen ons is alles uit. Het is over. Fini. Basta. Dat is toch verstaan ik haar niet. Ready? Du hebt ons heel erg teleurgesteld. Du bist een... Houd dan zat ik eens vast. Doe, jong. Doe best een fijn heerschap. Ga nog eens kijken, Mathilde. Ik zal dat hier wel eens even opknappen. Dat is goed, Theodor. Houd het even vast. Mij is alles volkomen duidelijk. Hier zit de liefste van de heren, hè? Niet waar? Du bent gek. Je wilt er dan nog een kennen? Schoonvader, ik verzeker u dat ik je... Houd het even vast. Gang tegen zo'n logeerkamer. Dan zullen we dat straks allemaal rechtzetten. Adieu, jonkelui. En heren, je moet zich schamen. Walgelijk is het. Verschrikkelijk. Bah. Je moet zich echt schamen om een getrouwde man te verleden. Bah. Kun je het vandaan halen? Nee. Nu heb ik ook een relatie met mijn eigen vader. Je hebt het voor wel aardig in de sop gedraaid, hoor, jongen. Ja, nee, nu wordt het chic, zeg. Je dient vooral wat meer is eigenlijk al. Ja, maar dat heeft dat vrouwtje, die juffrouw Dorma op te geweten. Ja, Die heeft me in de luren gelach. Ik zal dus zeggen, als je een goede rok mag geven, maak dat ze weer komt, want hij heeft nog zat onder in de loop. Ik ben in ieder geval tussendoor. Ja, maar dat gaan we samen. Oh, wacht even. Zo zeker. Hier is de beste piste, zo zoet, dat pakken ze al gelijk op. Kan ik de plezier zo opkrijgen. Ik ben er weg. Roodje en wijster. Zo'n heb ik. Maar daar zit ze terug goed in, Fritske. Ik denk dat ik dat liedje beter weg kan laten. Die zoerproemen, hè, die hebben geen gevoel van hogere kunst.
Madonna met te horen en nein. Heb je wie een voorstelling gegeven, Frits? Ach, dat zeg ik toch nog wel. Ik wil als eerste heel snel weg. En hoe zit dat met dat feest? Ja, daar gaan we nog wel naartoe. Dat wordt steengoed, jong. Ik kom nog omkleden. Hier heeft ze niet gezien. Dank je, maar denk je dat dat niet gaat passen? Zeker weten. Stel je voor dat we in de prieszone. Ja. Hé, maar dat sticht gewoon met de dame zich kunt omkleden. Hang toch maar in. Nou, moeten we dan op 10 verantwoording. Ik ben bang dat ik me de been nog moet gaan scheren. Ja, schat. Geen woord kent ze maar tussen die. Ja. Op een stoel weer. Zeg ik, wie is er met die? Je bedoelt die dame? Ja. Die is zich in uw kamer aan het scheren en aan het omkleden. Met die in de ogen, hè? Als die gaat bobbelen, hè? Annie moet doen zoals jij daar. Nee, Helga, je doet wat jij nuchter. Ik wil er niks meer over horen. Ik laat me scheiden. Ja, maar weet je, de werd zo gaan en voor die man die comedie op touw heeft gezet. Misschien is het wel allemaal onschuldig. Je luistert zelf. Ja, die man is gar niet slecht. Daar is de bepaalde type niet voor. Comedie is het. Voor het oog. Leuk, geland, weet ik het wel. Maar in werkelijkheid en intrigant, het is een leugenaar en een bedreiger is het. Dat is mij duidelijk. Wat is het, mama? Ja, het is mij nu duidelijk of u de comedie allemaal bedoeld is. Is het echt? Ja, vertel, mam. Nou, het is misschien beter als ik het echt verzwieg. Wie dat, mevrouw? Ik weet niet wie ze het op zult nemen. Alleen, mama, nu vertel. Nu laat me niet in het onzekere. Blijf ze wel rustig. Ja, ja. Een kindje. Willy! Ja, is het. Oh, maar wie zit je daar nu achter gekomen? Ja, op dezelfde manier hoe ik bij de pap ook overal achter ben gekomen. Ik heb zijn kleren aangevuld. En toen vond ik deze brief. Laat me dan eens lezen. Lief kind, Ja, dat schreef de moeder uit Hummelke. als je deze regels ontvangt, zul je weten dat je van nu af een goede vader hebt. Het is de Heer Willy de Wever. Hij heeft mijn hartewens vervuld en is heden met mij getrouwd. Wat vindt ze dan ervan? Ja, maar ik begreep er nog helemaal niet veel van. Wie kent dat nu? Och, Hanneke, wat is het toch een uilendupje. Du hebt me toch verteld dat hij een man witman is, hè? Ja. Nou, en uit zijn eerste huwelijk heeft er. Oh, nu snap ik het. Daarom wilde er nooit verkallen. Daarvoor heeft hij dat smoesje gemaakt van zijn vriend. Hij wou af en toe eens bij zijn kindje kunnen kijken. Daar wou ik toch graag geen pijn mee doen. Oh, dit is toch wel lief van hem, hè? Dat wel. Ja, en nu voor dat weten, kunnen we toch niet meer koud op hem zien. En een man die zo dol is op zijn vrouwke en dat ook nog zijn kindje wil zien. Ja, maar waarom had hij dat nu niet direct verteld allemaal? Er wordt dit toch allemaal nergens voor nodig geweest? Snap ik toch niet dat er gaat onschuldigs achter koest zitten? Ja, Weet je wat? Het lijkt me toch het beste dat we hem gaan opzoeken. ja, dat klopt. Want kort ben ik nu ook niet meer. Nee, dat geloof ik. Oh, arme Willy. Maar wat er toch geleden hebben, hè? Ja. Ja, maar ja, ik moet te zeggen. Weet ik
kindje, maar je moest niet altijd meteen aan straks denken, hè? Ik kon molen. Dank hem wel. Och, Willy. Willy. Doe eens eens. Mijn lieve gouden engel. Is er weer een valstrik? Met een leven, zo. Dat kan niet lang goed gaan. Is het vrouwtje stout tegen die geweest? Waarom heb ze me toen nog niet direct alles gezegd? Gemeen, Sani. Was ze al de tijd al met rondclubs? Ik ga me geen korte letters zien, ja, als ik begreep het hier overal. Die kindje. Geen weet het. Ja, we weten alles. En doe vergeus weg. Och, jong. Je hebt zo kunnen denken dat er gaat te vergeven is. Geen, kalm me niet reuver. Je moest zich toch geleden hebben. Kom, nu voor het weten, willen we alles weten. Kom, Wie bedoelt kerel het? is het een meidje? Nee, is geen, nee. Dan moet het een jong zijn. Ja, wat voor een. Is het zo'n flinkert? Oh. En ik ben gans confus ervan. Een jongske. Ze zult straks eens zien dat dat een geluk brengt. Als ze zo'n babytje zo eens liggen. Met die roze billetjes. En die trappelende peutjes. Ja, wordt 49. Het is toch zo'n groot geluk voor ons. Ik heb ook een gat voor de chat metgebracht. Het wordt eigenlijk bedoeld voor het kind van nog 2, maar ja, dat kunt later worden. Ik ga het even holen, is goed. En ook. Die is nog immer de beste, hè? Zeg Willy, en we nemen hem toch zeker bij ons in de USA? Nee, dat is uitgesloten. Och, hoeveel niet? Ach, zolang dat we toch zelf nog een kinderen hebben, zal het dus erg gelukkig maken. En de boel ook een beetje opvullen. Opvullen waar, joh. En als we dan dadelijk zelf nog een kindje krijgen, dan laten we die twee samen leuk spelen. Kijk eens, wat ik heb gebracht. En dit heeft hij zelf. Het is misschien zo klein, maar ik kan het wel een beetje groter maken. Ja, dat zal ook nu erg zien. En ik heb een veel gevoel gehad en de jongens gehoord. Nu heb ik het. Hier van oud geval. Theodor, als toe eens bos. Ach papa, we hebben de arme Willy zo'n onrecht aan gedaan. Zal ik het tegen zeggen? Zal ik tegen het verrassen? Hij heeft een kindje op zijn eerste huwelijk. Wat, hè? Ja. Maar pap, hij had het ons niet durven te vertellen, want ja, hij was bang dat er mij pijn zou doen. Flink ze niet. Nu voor dat weten. Dat er het kindje hier moet halen. Houden eens even vast. Ja, ik dat geloof. Dan zal er met dat kindje die eerst moeten laten zien. Ja, als je het een persie weten wilt, is er niet in huis. Oh, go Willy, halen, hoe is die jong? Daar, in die kamer. Och Willy, haal hem. Ik wil hem op mijn schoot hebben. Zo moeilijk. Ik weet niet of dat gaat lukken. Zeg jong, kom maar naar binnen. Kom op.